Welkom in Rijt, Nick in Rijt in dit geval. En we zijn net gestart met huis nummer 60, dat is hier. Laten we eens eventjes van binnen gaan kijken. De eigenaar is al verhuisd, zoals je misschien op foto's hebt gezien. Dus het staat al leeg. Maar ik kan denk ik wel een redelijk goed beeld gaan geven. Als we binnenkomen, hebben we meteen de keuken. Ze hebben de oude deur weggehaald, de toog aangebracht, dat die toch een beetje open is, zodat je contact hebt met de eethoek. Omdat ik eventjes omdraai, zien we daar eigenlijk de plaats voor de koelkast, die is al weggehaald. En als je dan hier kijkt, de lamp hangt er nog, daar heeft altijd de eettafel gestaan. De vaatwasser, heb ik begrepen, die is wel defect. En dan heb je hier nog een kast onder de trap. Handig voor voorraad, stofzuiger, schoonmaakspulletjes. Loop ook eventjes door naar de woonkamer. Grote ramen zoals we kunnen zien. En hier een lekker tuintje. Het tuintje ligt op het oosten, maar zoals je kan zien, toch goed in de bezonning. Want het is nu 1 uur wanneer ik het filmpje opneem. En dus hij ligt qua zuiden redelijk goed en vrij. Bergingen achterom. Ik zal even omdraaien. Daar zie je het zonnetje staan. Dus daar gaan we richting het zuiden. Ja. Gaan we even terug naar boven. Portaaltje en eigenlijk de scheiding tussen de keuken en de zitkamer, het toilet. Hieronder zit het luiken voor de kruipruimte. Dus mocht je ooit een keer wat willen gaan verleggen, dan kan dat ook gewoon onder de vloer in plaats van de welbekende gootjes. Als we boven komen, dan zien we met name twee grote slaapkamers. Eentje aan de voorzijde. Volle breedte. En eentje aan de achterzijde. Ook over de volle breedte en die is zelfs wat groter. Daar zien we mezelf. En we kunnen eventjes buiten spieken. De tuin ligt aan het park van Zoetelief. Kantoren zijn dat. Geen directe achterburen qua tuinen en bewoners. In dit geval kantoren. Over het algemeen houden ze daar de kantoortijden aan. Boven hebben we een kleine voorzolder. De derde slaapkamer. Met daarin een deur naar een berging. Maar ook dit is het een mooie grote slaapkamer. Dus eigenlijk drie grote slaapkamers. Vanuit de voorzolder nog toegang tot de berging, wasmachine en de cv-ketel. Nou, zoals je misschien hebt kunnen lezen, is het een leaseketel. Wat betekent dat je het huurcontract moet overnemen of andere afspraken moet maken. Mocht je interesse hebben, bel voor een afspraak 073 621 5656.